Een week na het uitkomen van de Prins van de Pila's presenteert jeugdvastelovensvereniging Den Hazekeutel standaard het nieuwe boerenbruidspaar en Prinsentrio. Als eerste werd zondag in de volle foyer van de Schouwburg de nieuwe opperboer gepresenteerd. Geven we een groot applaus. Hier is voor Olly, opperboer Jens! Hierbij stel ik Olly voor aan de zoon van Johan de Iglokok uit het Bombakkesland en Marielle van Leij, de natskes van de nachtegaal. Een echte pilazin. Hier is Corneel! Ons bruudswegje is de jongste dochter van Koperslager de Bruin en de kletsbox van het Alt Postcultuur uit Rooi. Hier is Elise! En onze bruidsjonker is de zoon van een kleine Venrooyse, dan Ruudje Hiet en van een afgedwaalde blonde dreumel met krullen. Hier is Jordi! Nu ga ik het bruidspaar voorstellen. Hoe of ze hieten, ga ik jullie nu vertellen. Ons boerenbruidje is dochter van oud-jeugdprins Pascal van Piet en Smerder en van Titik een vreemde in het vastelovensleven met eure bruidegom, zoon van Juliette, echte pillendraaister en van logistieke Loek, allebei terug van weg geweest in het vastelovensfeest. Hier zijn Leslie en Fan! Het jeugdboerengezelschap wordt dit carnavalseizoen geleverd door Sportinstituut Verhagen. Dizzy Dance mocht de boel opwarmen voor het hoogtepunt van de middag. De bekendmaking van de opvolger van Prins Veert als nieuwe jeugdprins van de Hazekeutel. Graaf van een smal petje en top. Jeugdprins 2017 van het land van Rooi hebben benoemd en dan tot zijn adjudante het gekozen de jonkieren Ruben van Hagen en Bilal Nadja. Op 20 juli 2001 is Johan van Koekoppers en Was het spannend? Het was zeker spannend. Nou, vooral de laatste dag, nou je alles gaat opbouwen, de tent en je bent je aan het voorbereiden, dan krijg je toch wel zenuwen. Ja. Wanneer is de commissie bij je geweest? 27 november, toen kwam ik terug van een danswedstrijd 's avonds. En mam die stond me op de hoek van de straat op te wachten, dus ik wist niet, ja, ik denk wat heb ik gedaan. Maar ja, als je de vraag krijgt zeg je natuurlijk ja, je zegt geen nee. Dat is echt, ik heb volmondig ja gezegd. Doe je wel eens vaker iets wat niet mag? Ja, omdat je bang was dat Volgens mij wisten jullie niet wie de prins zou zijn? Nee, dat wist ik helemaal niet, maar ik dacht wel dat Jonas het was. Waarom dacht je dat? Ik weet niet, hij straalt carnaval uit, zo te zien. Maar als je naar jou kijkt, dan zit er ook een beetje in, of niet? Ja, weet ik, ja. Ik heb het nooit gevierd, maar ik wil het nu wel vieren. Ja, ik had eigenlijk totaal geen spanning, maar toen we hier op het begin, toen we stonden, ja, we gaan er nu heen. En toen moesten we hier nog wachten en wachten. Toen begon het wel een beetje van, door de neus in, door de mond uit, ja, een beetje, ja. En toen daar op het podium, toen mijn naam werd als eerste genoemd, ja, het was gewoon een en al vreugde. Want je kunt een beetje in de zaal kijken, ja, heel veel van ons leerjaar stonden er. Is natuurlijk heel leuk. Ja, ik heb er echt heel veel zin in. In Venray zijn nu alle prinsen
adjudanten en boerengezelschapsleden bekend. Er kan er uitgekeken worden naar carnavalszaterdag. En dan kan het feest echt beginnen. Vaste loven met Dolly, stop! Samen feesten we de beesten, dus kom dan maar op! Hey!